je ooit zien over het Koningshuis? Positief. Ik vind het leuk dat ze er zijn en goed representatief. Dit ziet eruit als een fan van het Koningshuis, of net? Ja, zeker. Ja? Ja, dat ben ik zeker. Nou, dat ben we in Friesland wel aardig, hè? Ja. Nee, heb ik helemaal niks met. Dat kan ik gebeuren. Ja. Maar je hoort het al even. Ja, vandaag wel even. Nou, ik heb vanochtend weer gekeken naar de televisie en vond het prachtig. Ja? Ja, de koningin en al die zonen en die schoondochters en zo. Nee, ik vond het geweldig. En ben je een beetje koningsgezind? Nee. Nee? Nee. Je ziet er wel met een kroontje en oranje uit. Ja, tuurlijk. Dat is alleen vandaag. Ja. Op de vraag wat het favoriete lid van het Koningshuis is, antwoordt je de meeste Friesen, lik als alle Nederlanders. Maxima, toch wel. Maxima. Maxima, hè? Ja, en dan? Zeker. Dat is een top 5. Een top 5? Nou, zoveel ken ik er niet, hè? Nou, eerst Maxima, dan Bea, dan Willem. Ja, hoe heet die heen ook alweer? Pieter van Vollenhoven? Ja, doe die maar. En dan Margriet? Ja, doe die maar, ja. Ja, dat is de meest bekende top 5 die er is. Ja. Geen idee. Die heb je niet. Nee. Oh, kan je helemaal niks geven. Nee. Maxima, Maxima? ja, dat is een mooie vrouw. Ja, zeker. Dat is een hele mooie vrouw, hoor. Halliera. Ja. Welke vind jij de leukste? Koningin Beatrix. Ja? Maxima. Oké, en bij jou? Ook Maxima uit. Maxima? Ja. Waarom? Die ziet er altijd zo leuk uit. De Friesen hebben van alle Nederlanders het meeste betrouwen in Beatrix als koninginne en in Willem-Alexander en Maxima. De troonopvolger krijgt een rapportcijfer van 7,2, zijn vrouw krijgt wat heger, een 7,6.